Dag Saleh. Hi. Hi. Dag. Ik zie dat je iets in je handen hebt. Ja, dit is Iets mijn... belangrijk. Kan jij iets erover vertellen? Ja, dit is heel belangrijk. De foto is van mijn dochtertje. Yara heet. Yara is geboren 28 mei 2011. Ja, dit is mijn liefde. Eigenlijk, dit is, ja. Ik heb één dochtertje. Alleen. Ik ging naar Irak 2008. Ja, werd ik uitgenodigd om daar in Baghdad te spelen. Ik heb mijn monoloog daar gespeeld. Theaterstuk heet Waar is daar? En het Arabisch daar gespeeld, het Nationaal Theater. En ik zag, ja, mooie vrouw. Dit is mijn vrouw. En ja, we hebben gepraat en telefoonnummer uitgewisseld. En ja, klinkt iets tussen ons. En ging prima. 2009. Stop. Sorry, stop. Wat? Sorry. Het geluid krijg ik een telefoontje. Eigenlijk daar. En ik werd nog een keer gebeld. En ik heb uitnodiging gekregen in Baghdad 2009. Om nogmaals daar spelen in een kunstacademie. Ik heb mijn monoloog Licht aan, droom uit in Baghdad Kunstacademie gespeeld. Ja. Daarna heb ik mijn vrouw hier uitgenodigd. En ben ik getrouwd nu sinds 2010. En dit is mijn dochtertje Yara. Ja, dus volgens mij kunst of theater, zeg maar. Ik ben theatermaker. Ik heb daar in mijn eigen land, in Irak, in Baghdad, kunstacademie richting theater gestudeerd. 4 jaar. Door het theater, ik heb een liefde gekregen. Of theater heeft een liefde gemaakt. Hoe? Ja, ik heb net verteld, ik heb mijn liefde, of mijn vrouw, daar ontmoet. En ja, dit is dankzij aan het theater. Ja, ik heb daar gestudeerd en hier in Amsterdam, MIM-opleiding, oriëntatiecursus in Amsterdam. En ik heb ook een cursus in Denemarken gestudeerd over techniek, het lichaam. En ik heb 2004 in Denemarken en 2006 in Italië en Rome ook cursus gevolgd over de mystiek in het lichaam. En ik heb in Amsterdam ook MIM-opleiding oriëntatie, heb ik net verteld. Dus ik ben bezig met poëtische taal en de taal van het lichaam. En ik wil graag, of ik werk met het thema van de vrijheid van het lichaam. Ik wil alles bevrijding van het lichaam. En ik wil graag brug zijn tussen hier en daar. Hier, ik bedoel Amsterdam en Baghdad. Ik vertel hier over mijn
achtergrond, Baghdad. En als ik daar ben in Baghdad, ik vertel over Nederlands taal, Nederlands vrouwen, Nederlands natuur, de ballet, danstheater, Nederlands theater, de filosofie, gedicht, poëtische stad, de stad met kanalen, de stad met geur van boten, de stad van de oude potoen, de stad die 500 jaar maakte stad in de stad. Een hele kleine stadje, Amsterdam, maar heel groot. Groot en mooi. Amsterdam spreekt heel veel talen. Zij gaat nooit vroeg naar bed. Zij wordt nooit moe. Amsterdam, zij draagt elke dag, elke avond een nieuwe kleding. Amsterdam, zij ontvangt mensen, zij nodigt mensen uit. Dus mensen in Amsterdam, de stad van toeristen, de stad van multiculturele stad. En waar woon jij nu eigenlijk? In Amsterdam? En welke wijk? Ik woon hier in Amsterdam West. In Amsterdam West, Mercatorplein. Sinds 2012. Maar ik ben, toen ik hier in Nederland aankwam, 1997. En ik woon in Amsterdam, of in Nederland eigenlijk, ruim 17 jaar. In Amsterdam 15 jaar. Dus 1 jaar in asielzoekerscentra in Drenthe, helemaal. Vandaar en daarna ben ik verhuisd naar Amsterdam Noord en daarna in Amsterdam West. 5 jaar van wachting. 5 jaar geen werk. 5 jaar geen vrouw. 5 jaar geen bier. 5 jaar geen alcohol. 5 jaar, alles was moeilijk voor mij. Daarna, na 5 jaar, alle deuren gingen tegelijk open. Werk, vrouw, heb ik geen vrouw gekregen of zo, maar ja, kon ik niet. Geen taal, geen vrienden, alles was moeilijk voor mij. Geen verblijfsvergunning, kon ik niet de grens over of naar het buitenland of naar mijn land of naar andere dingen doen. Dus 5 jaar was voor mij heel moeilijk en daarna, ja, de deuren, alle deuren gingen tegelijk open. Ik heb rijbewijs, ik heb diploma en ik heb diploma's eigenlijk. En ik heb ja, gespeeld hier in Nederland en het buitenland en ja, ging goed. En wat doe jij in je dagelijkse leven? Dagelijks leven. Ik heb 2 jaar. Nu, wat bedoel je? Met Ja, ik bedoel in het algemeen, zoals ik begreep dat jij bezig bent met theater. Of je bent theater, ja. Ja. Ik heb 2 jaar in het Van Gogh Museum gewerkt. Ik ben pas gestopt, want de contract werd niet verlengd. Ja, dagelijks leven doe ik oefenen, training, lezen, leren en schrijven. Ja, en repeteren, theater, een nieuw stuk. Als ik klaar met een theaterstuk en daarna ga ik met iets anders, met een Nederlands regisseur of Nederlandse groep of met mij alleen ga ik een monoloog ja, spelen. En met welke mensen heb je contact? Ik bedoel, dat je in Amsterdam woont, heb jij contacten met je eigen gemeenschap of ook met Nederlanders? Ja, onder andere zeker met Nederlanders. Ik woon in Nederland, dus met Nederlanders heb ik veel contact. Met acteurs, met regisseurs, met schrijvers. En ja, ik heb was net in mei gespeeld in Griekenland. De Niemandsland. De regisseur was van Dries Verhoeven.
in juni in München, Duitsland, ook hetzelfde toneelstuk, Niemandsland, geluid Dries Verhoeven. Daarvoor heb ik Mohammed en Mohammed doen auditie. Het is een stuk met Mohammed Hafidi samen gespeeld. We hebben gespeeld in Amsterdam Noord, in Den Bosch, een paar keer in Amsterdam. En volgend jaar, vanaf januari, bezig met een nieuw stuk. De stuk wordt geschreven door de Belgische schrijver, heel beroemde schrijver. De Blinden. De schrijver heet Maurice Metterling. We gaan in januari beginnen met een nieuw stuk. Ja, en toevallig eergisteren werd ik gebeld en mijn nieuwe boek wordt gepubliceerd. Mijn boek in het Arabisch geschreven. Wordt gepubliceerd in Beirut, in Bagdad. En hij is onderweg naar Amsterdam, naar Bagdad. Het boek gaat over Nederlands theater, recensies verzameld over Nederlands theater en andere toneelstukken, internationaal en Nederlands theater verzameld en wordt in één boek. Het gaat over Nederlands theater. Ja. Ja, in het Arabisch. In het Arabisch heb je het geschreven? Ja. En waarom heb je dat geschreven? Ja, waarom? Dit is mijn werk en ik was gewerkt bij internetkrant heet Ilaf in Londen. Ik heb daar 2 jaar gewerkt en ik moest eigenlijk een artikel schrijven over cultuur of Nederlands of hier. Dus ik ging vaak naar Nederlands theater of internationaal theaterstukken. Ik heb geschreven recensies over Nederlands theater of de toneelstukken. En dan nog gepubliceerd in het Arabisch in Ilaf. En vorig jaar heb ik alle artikelen verzameld en gestuurd naar een matbaha, de uitgeverij. Ja, en hij is nu klaar, hij is onderweg. Ja. Ik ga ook een presentatie hier doen binnenkort. Ja. En ik zie daar ook, kan je iets over dit is hier, ik schrijf in het Arabisch in Kuwait. Tijdschrift heet Al-Fanoon. Sinds ook 2 jaar. Dus ik heb hier een artikel geschreven, een recensie over Niemandsland. De regisseur Dries Verhoeven. En hier heb ik een artikel geschreven bij tijdschrift Zamzam. Waar is mijn artikel? Hij komt. Zamzam is beroemde tijdschrift in Amsterdam. En hier is mijn artikel. Een andere artikel bij dit boek heet Thuis. Morgen bestaat heet de artikel bij mij. Het gaat over deze artikel over mijn opreis naar Irak. Toen ik daar was in Bagdad. En mijn broer werd ontvoerd. Daardoor heb ik een artikel geschreven en gepubliceerd in dit boek Thuis. Ja, dus ben ik zo bezig met schrijven en acteren en spelen. En je had ook iets? Oh ja, dit is poster. Ja. Ik ben het wordt gebeld en ik ben kunstenaar. Ja, door kunstenaar en co.
Dat is een stichting voor kunstenaars in Amsterdam. Ze hebben van mijn foto gemaakt hier thuis. En wordt, deze poster opgehangen. Opgehangen bij... De haltes. Ja, hier in Amsterdam. En de reden was eigenlijk de 10 kunstenaars zijn Amsterdammers actief met kunst of theater of schilderen of iets anders. Ja. En kan je mij even wat vertellen over je herkomst? Je bent je komt uit Irak. Ja. En waar precies kom je vandaan? Ik kom uit Bagdad. Ik ben in Bagdad geboren. Ik heb daar gestudeerd. Basisschool, met de basisschool en universiteit. Kunstacademie richting theater. En daarna ben ik hier gevlucht. Gedwongen om te vluchten. Ik ben geen toerist door de dictator ben ik gevlucht eigenlijk al lang. Bijna 20 jaar. Dus ruim 20 jaar. Met een valse paspoort. Ik heb mijn land verlaten. Ik heb niks meegenomen. Alleen mijn geheugen en een paar foto's. En hoe lang geleden was dat? Ja, ruim 20 jaar. Ja, dat is heel lang. En kom je uit een grote familie zelf? Ja, ik kom uit een grote familie, 10 leden. 7 broers, 2 zussen. Ik ben de tweede. Ja. En heb je contact met ze? Jazeker, ik heb contact bijna elke dag. Nu via internet en Facebook. Bijna elke dag bellen op Facebook. En, de situatie in Irak nu is, ik wil graag niet over de politiek praten. En, de situatie in Irak nu is zo heel erg. Maar ik maak even zorgen daarover en maak ik contact. Elke dag of bijna elke dag. Ja. En hoe zag er jouw jeugd uit toen je kind was? Ik was niet zo stout of druk. Of mijn broer, de oudste, was tegenovergesteld naar mij, eigenlijk heel druk. En stoer, stout. Ik niet. Ik was bezig met een spelen met kinderen, spelen met dingetjes. En natuurlijk in basisschool heb ik een kleine rol gespeeld. In basisschool en daarna middelbasisschool was ik ook actief met te spelen, met theater. En daarna wou ik naar theaterschool. Mijn vader wou niet naar theaterschool. Gek. En daarna, toen hij overleed, ging ik naar kunstacademie. Dus ja, dit is... Waarom wilde hij niet dat je naar theater gaat? Ja, theater is niet goed voor mij. Wij zijn goede mensen. Een theaterschool alleen voor de hoerenvrouwen, voor de slechte mensen. En, ja. En kun je mij even wat vertellen wat jouw studie was in Irak? Kunstacademie, richting theater. 4 jaar. 4 jaar. Ja. En hier in Amsterdam, in Nederland, wat heb jij gestudeerd? Wat voor opleiding heb je gedaan? Mijn opleiding in Amsterdam. Ja. Toen ik daar was in Irak, ik was bezig met de taal van het lichaam. Ik was bezig met het lichaam, de taal, de codes van het lichaam. Maar toen ik hier aan kwam, ik heb iets ontdekt, de bevrijding. Vrijheid van het lichaam. Want mijn lichaam was een gevangen toen ik daar was. Gevangen van de woorden, gevangen van het lichaam zelf. Het lichaam hij zat echt in een gevangenis. En dan kwam ik hier,
heb ik iets ontdekt. Ontdekt de rust, natuur, de vrijheid. De vrijheid van hier, ik bedoel van het hoofd. En dus een goede moment, een goede goede moment om iets te opbouwen in mijn werk. Dus de bevrijding, de vrijheid van het lichaam, de codes wordt anders, alles is anders. En daar en hier. En dus theater voor mij heel belangrijk. En het leven is ook theater. Ja, en ik heb heel veel geleerd hier op de straat. Van boeken, van televisie, van theaterschool, van vrienden, van collega's, van de kroegentocht, van de bijeenkomst, van de opleiding. Ik heb een andere opleiding ook 2 jaar geleden afgestudeerd als coach. In Driebergen-Zeist. Ik gaf lessen aan kinderen hier in asielzoekerscentra, een workshop, theaterworkshop. Ik heb hier in Amsterdam gewerkt als tolk ik ga mensen helpen, de vluchtelingen. Ik heb hier in de vluchtelingenwerk in Amsterdam gewerkt. Ja, dit is mijn... Ben je veranderd in Nederland? Ik bedoel, toen je was in Irak en hier, wat voor veranderingen zie je in jezelf, de persoonlijkheid, de verandering? Dat is een goede vraag eigenlijk. En, volgens mij de planten, de bomen, de rivieren, de vogels, alles moet veranderen. De verandering van de wortels van de mensen. Ik ben zeker veranderd naar beter, naar positief. Ik was snel, ik was haast, ik was anders, ja, anders. Nu de verandering meer dan positief dan vroeger. Ik ben hier dieper in alles, in discussie, in analyse, en precies met agenda, met de tijd, met een afspraken, werk, structuur, hier met structuur, de verandering. En alles wordt met mate, op mate, alles precies. En kijk eens, alles heeft nadeel en voordeel. Krijg je iets, je mist iets, je lost iets. Dus hier is mooi, natuur, maar soms vind ik Nederland saai. Waarom? Je gaat tegen mij zeggen, maar alles is groen. Het komt uit de woestijn. Daar is, je gaat de woestijn ruiken, je gaat de hemel, de ruimte tussen aarde en de hemel ruiken. Kun je ook vliegen tussen de grote ruimte, vliegen bedoel ik. Maar hier, alles is schoon en netjes. Een agenda en structuur. Ga je koffie drinken met iemand, moet je een afspraak maken. Bij mij, met mijn vrienden, ook de Nederlanders, ik maak geen agenda. Als ik druk ben, mijn vrouw druk, ik heb ook een kind, een school. Maar ja, agenda zit in mijn hoofd. Maar ik ben Nederlander als ik wil. En ik haat van aanpassing. Ik doe niet aanpassing dat ik Nederlander word of ben. Maar ik ben in Irak geboren en ik ben Irakees. Ja, zo ben ik. Ja, en ik hou van alle talen, van alle culturen. En ik wil graag meer leren hier in mij Amsterdam, de tweede liefde. Ik heb 2 liefdes. Het is geen 2 vrouwen, ik heb 1 vrouw. Maar ik heb 2 liefdes, Amsterdam en Bagdad. Gelukkig maar zijn niet jaloers op elkaar. Ik heb tegen elkaar gezegd dat heb ik 2 liefdes. Dus als ik hier ben, ik wil graag daar zijn. Als ik daar ben, ik wil graag hier
zijn. Dus Amsterdam is mooi, Baghdad is mooi. Ik ben hier, maar ik ga toch daar. Als ik daar ben, kom ik terug hier. Ik ben niet, ik ben international. Ik ben niet geschuurd tussen twee landen, of tussen twee vrouwen, of tussen twee liefdes. Nee, ja, ik maak een voorstelling hier in Nederlands taal. Ik ga spelen hier in Kopenhagen, Amsterdam, Berlijn, Marokko, Egypte en daarna naar Irak. En dan ga ik terug en ja, ga ik iets anders doen. En ben jij trots op wie je bent? Of, laat ik maar zo zeggen, op wie ben jij trots? Nu trots eigenlijk geworden. Toen ik papa word. Ja, dus trots. Ik heb zo mooie dame. Niet gekregen. De Nederlanders zeggen ze vaak. Ik heb een kind gekregen. Ik heb geen kind gekregen, maar ik heb een kind gemaakt. Gekregen van wie? Van de Albert Heijn of van wat? Nee, ik heb een kind gemaakt en zo ben ik trots op mijzelf, op haar. En ik heb zo hier veel boeken. En boeken voor mij is geld. Ik ben rijk hier. Dus als ik dood ga, zij krijgt een boeken en tijdschriften van papa. Hij heeft zo gemaakt. Papa werkte 2 jaar in Van Gogh Museum. Papa maakte voorstellingen. Papa heeft zo'n posters in Engels taal, in Nederlands taal, in Arabisch taal. Baba, hij kan Koerdisch praten, Baba, hij kan Turkmeen praten, Baba, hij kan Engels praten, Nederlands, en Arabisch. Hij heeft veel vrienden, hij is gastvrij. En ja, ik leer van Nederlander, ik leer van de Koerden, van Arabieren, van de Persen, ik hou van alle soorten, van Joden. Ik ben alles. Ik ben moslim geboren, niet gekozen. Maar ik ben moslim, ik ben christelijk, ik ben jood. Ik ben Arabisch, ik ben Koerd, ik ben Turkmeen. Ik ben alles. Ik hou van alle soorten. Ja. Dus ik ben Irakees en Nederlander. Ja. Ik ben Arabisch. Alles. Ja. Ja, dus waarom? Jij zegt waarom, hoezo? En door de literatuur. Door de kunst heb ik zo geleerd. Door mijn oom. Mijn oom gaf me een boeken toen ik klein was. Dus ik leerde de Europees door de boeken toen ik daar was. En ik wilde graag vliegen. Ik ben gevlucht naar Europa of naar Nederland. Ik kende Nederland toen ik daar was. Maar Nederlands van mij geen theater, nog steeds. Sorry, ik was toen ik daar was. Nederlands geen theater. Ik heb gestudeerd 4 jaar theater over België wel, maar Nederlands niet. Nederlands over filosofie, Erasmus, Spinoza, over schilder, Nederlands bekend van Gogh, Rembrandt, de koningen, ja. En, maar over theater niet. Dus ik heb heel veel geleerd van literatuur en kunst. Over Nederlands, over België, over Frankrijk, Londen, Amerika enzovoort enzovoort. Dus de informatie krijg ik van, niet alleen van boeken, maar van kennis. Kennis van vrienden, kennis van cultuur, kennis van boeken, kennis van vrienden, van familie, van de praten, van kroegen, van bezoeken, van werken, van enzovoort enzovoort. Wat waren belangrijke gebeurtenissen in je leven in Nederland? Wat exact bedoel je? Exact bedoel ik, wat was de belangrijk, of wat vond jij de belangrijkste dat je hier in Nederland woont, leeft? Wat is essentieel die belangrijk voor jou is eigenlijk? Ik heb Nederlands niet gekozen. Het is een goede moment nu om te zeggen dankjewel tegen de smokkelaar. Hij heeft Nederland voor mij gekozen. En hij zei hier en doei daar. Ma'assalam in het Arabisch heeft gezegd. En ik weet niet, alleen groen hier, in aardappels. Aardappels in de aarde en ik wist niet waar was ik.
ik heb iemand gevraagd in Engels en hij zei dit is Holland. Dus de belangrijk moment, zegt u, denk ik? Of? Ja, nou ja, ik bedoelde, wat is, ja, je vertelde over je kind dat het hier geboren is Oh ja, en, ja. en het werk wat jij hebt gemaakt, alles, tot nu toe wat je hebt erover verteld, maar mijn vraag was, wat is het belangrijkste tussen al die dingen die je gedaan hebt, dat voor jou het meest belangrijk is? Ja, voor mij alles is belangrijk. Ja, kunst is belangrijk. Dit is mijn leven, mijn liefde. De kunst heeft de liefde groter gemaakt. En de filosofie heet Hegel, de Duitse filosofie heet Hegel. Hegel zei dat elke volk heeft een klap nodig. Klap om de wakker te schudden. Dus ik heb de klap gekregen, ooit, een paar jaar geleden. En ik word wakker. Wat was ik? Wat doe ik? Wie heeft mij hier gebracht? Ben ik naakt? Ik liep lange wegen. Zag naakte bomen. Vallende vogels. Ik heb alles gezien. En niets. Dit is een stuk van mijn toneelstuk. Dus ik heb alles gezien en niets. Dus Gilgamesh zei die ook, ik heb alles gezien en niets. Dus ik heb niet alles gezien. Ik wil graag zien. Ik ga van reizen. Reizen van binnen. Niet reizen met een vliegtuig. Reizen in geheugen. Reizen in het lichaam. Reizen van de informatie. Ik wil graag meer leren. Ik wil graag meer weten. Waarom? Wie heeft mij gebracht? Ben ik naakt? Wat doe ik hier? Waarom ben ik hier? Wat doe ik hier? Het is de grote vraagteken. Het blijft hangen. Door de vraagteken, ik heb heel veel dingen geleerd. Door vragen stellen, door de Vraagteken, de vraag stellen van mijzelf. Waar is hij? Waarom hij of zij? De God. Mannelijk of vrouwelijk? Bijvoorbeeld toen ik klein was. En met de basisschool. Dus ik ben nieuwsgierig. En toen ik hier aankwam, ik word nog erger dan Nederlander. Nederlanders zijn heel nieuwsgierig. Ik word ook Nederlander nieuwsgierig. Ik wil ook alles weten. Alles waarom. Ga je naar buiten, waarom? Dus. En heb je fantasieën over je toekomst? Ik bedoel, wat is jouw droom in de toekomst? Voor de toekomst. Fantasie. Ik wil graag een eiland wonen. Een klein huisje. Ik droom niet net als de chique of rijke mensen. Ik ben bescheiden en ik wil graag bescheiden blijven en worden. Gewoon ja, een kleine eilandje, niet een heel ver, maar hier misschien in Nederland. En ja, met de 2 kinderen. En 2 kippen, 2 vogels, een koe. En ja, ik eet vegetarisch, groente. En ik drink water van de aarde. Een rustig leven. En ga ik alleen schrijven. En met stilte schrijven. En heb je ook hobby? Behalve van jouw werk, maar heb je ook Hobby's, andere bezigheden? ja, lezen. En film kijken. En wat voor boeken lees je? Ja, verhalen, roman. Ja, gedicht. Ja, theater, toneelstukken. Van alles. Ja, muziek luisteren, dansen, film kijken. Ja. En wat voor muziek hou je van? Ik hou van ja, klassiek. Ja, Mozart. Ja. En ga je ook, behalve dat je zelf toneel speelt, ga je ook naar toneel kijken? Ja, dus mijn boek hij heeft
Hij wordt geschreven door de toneelstukken eigenlijk. Dus ik heb heel veel gekeken in Nederlands over Nederlands theater. Dus je kijkt hoe ze spelen Ja, en dan... ja, kijk ik ook. Ik moet leren. Ja. Dan ga je hun ervaring beschrijven. Ja, ik ga een recensie over wat maken ze. Ja, wat verschil tussen wij en zij. Wat heb ik gekregen? En waar was de zwak punt? En waar is de de mooiste punt? En hoe? En over de spelers of de scenografie of de regie of de licht over alles. Ja. Is het jouw doel om de ervaring die van hier is, wat jij ziet, brengen, doorgeven? Ja, ik heb net gezegd, ik wil graag brug zijn tussen hier en daar. Dus Nederlands theater is onbekend in de Arabische wereld. Dus de eerste boek wordt geschreven over Nederlands theater. In de Arabische wereld, of in Koerden ook. De Koerden in Irak zijn ook, de artiesten bedoel ik, mijn vrienden, ik heb heel veel kennis met de Irakese Koerden. En nooit heb ik een Koerd of Arabische heeft over Nederlands theater gepraat of iets gezien of zo. Daarom is mijn boek wordt gebracht in de Arabische wereld om te vertellen over Nederlands theater. Wat hebben ze? Wat maken ze? Ik laat hun zien, ik laat hun weten wat is Nederlands theater. Dat is mijn doel. Want ik woon hier, ik moet iets maken, iets mooi brengen naar daartoe. En als je in Amsterdam wandelt, of welke plekken vind jij het mooi? Of waar ga je naartoe meestal als je naar buiten gaat? Naar Erasmuspark. Erasmuspark hier 3 minuten lopen. Ik ben, ik heb geluk dat ik hier woon. En als ik toneelstuk heb, dan ga ik hier training doen, oefenen, hardlopen in het Erasmuspark. En ik ga spelen met mijn dochtertje in het park. Ik ga barbecue in het park. Ik ga schreeuwen en met stilte in het park. Ik ga rennen in het park. Ik ga leren, de tekst leren, ook in het park. Het park is een groot deel van mijn leven. Ik heb over het park en ik heb daar een boom ontmoet. Is mijn vriendin. Ik heb over haar een verhaal geschreven. Dus hij is een deel van mijn leven, de Erasmuspark. Ja. En voel je je veilig in Amsterdam? Veilig, wat bedoel je veilig? Veilig, ik bedoel. Geen wapens of geen oorlog. Ja, gewoon als je naar buiten gaat en zo voel je dat je helemaal geen angst hebt, veilig, die omgeving. Ja, ik ben veilig. Ja. Ik ben gevlucht door onveiligheid. Naar veilige land. Naar democratieland. Naar de vrijheid. Naar de verte. Naar de ruimte. Naar de groen. Naar de bomen. Naar de natuur. En naar de alles. Naar de stilte. Naar niet bemoeien. Naar wat doe je. Ja, ik ben... ik woon in een veilig land. En welke persoonlijke ontwikkeling heb jij doorgemaakt? Ik bedoel, dat je nu in Amsterdam woont, in vergelijking met... Ik bedoel, zolang dat je hier woont, wat voel je jezelf dat je veranderd bent van binnen, van jezelf? Groter geworden. In Niet welke met leeftijd. Met wat dan? Nee, groter met mening. Groter met een... groter met een analyse, groter met een nadenken, groter met een stilte, groter met een respect, groter
met en lang de adem hebben. De Nederlanders zeggen ze, moet je een lange adem hebben. Dus ik ben geduldig geworden. Ik ben anders geworden. Wat anders? Niet beter dan toen, maar anders. Rustiger. Duidelijker. Dieper. Net als de zee. Ik ga vaak naar de zee. Ik leer van de stilte, niet alleen van het lichaam, de stilte van het lichaam, of de taal van het lichaam, of de codes van het lichaam, van de stilte van de zee. De zee en ik zijn vrienden. Niet de zee is geen zij, hij en ik zijn vrienden. Ik heb met hem ik heb hem gevraagd om een vrienden te zijn. Dus toen ik daar was in Irak, had ik geen zee. Alleen de rivier, Tigers en Ifrat, de 2 riviers hebben we. Dus hier een grote zee. Een grote, alles is groot. En ik moet ook lang tijd om te vragen. Ik ben veranderd. En wat is je passie? Wat is je grootste liefde? Ik bedoel, wat interesseert je het meest? Je had net over boeken verteld. Theater. Theater maakt me blij. Niet het geld. Maar zonder geld kun je niet theater maken. Maar theater is mijn gelukkig. Als ik nu een taxichauffeur ben of werk, ik heb geen met alle respect aan de taxichauffeurs, of iets anders, of een restaurant, maar krijg ik elke dag €1.000, maar word ik niet gelukkig. Maar als ik met theater heel weinig geld krijg, ik word heel blij en gelukkig en ga ik lekker en diep slapen en met mooie dromen. Ja, als iets anders word ik zwak en moe. Ja, met theater klaag ik niet. En wat zijn jouw angsten? Als ik met theater stoppen. Ja, ik denk ik niet ga ik stoppen. Maar ga ik ook iets moeilijk doen naast theater en dan als ik oud ben, dan ga ik iets schrijven en ga ik nog steeds met lezen en leren en ga ik lesgeven. Dus mijn angst als ik geen theater doe niet alleen spelen, maar ook kijken en zien en ideeën en uitwisselen en is mijn angst. En zien van verliezen. Een angst. Theater verliezen. Theater is alles. Theater is geen schilderij maken of een poëtische tekst te schrijven. Theater is meer mensen. Dus als verliest de contact van theater verlies je alles. Verlies jouw land, verlies jouw liefdes, verlies jouw collega's, vrienden en familie. Dus als verlies ik theater, verlies ik alles. Toen je hier kwam wonen in Amsterdam, had jij last van cultuurshock? Met al die culturen. Ja. De eerste jaar toen ik hier aankwam in Nederland, was heel erg moeilijk. Moeilijk om... de mensen kijken anders. De mensen zijn anders. De geur van het eten is anders. De geur van de taal is anders. De geur van de kleding anders. De geur van de zee is anders. De straten, de kleur van de auto's.
de kleur van de mensen, de kleur van de sky, van de hemel, de kleur van de zee. Alles is anders. Jij moest alles leren als een baby. Van A, B, C. Alles leren. Hoeft niet te aanpassen precies, maar ja, wat bedoel je en waarom? Dus de shock van cultuur is niet alleen Nederlands, het is overal. Als je Nederlanders bent, dan ga je naar Irak, word je ook gek. Het is anders, maar nu heb ik geen moeite, geen ellende met ik vind het prachtig, ik ben geïnteresseerd. Niet alleen Nederland, maar ik woon hier in Nederland. Ik ben geïnteresseerd in Nederlandse cultuur. En waar ben jij in geïnteresseerd? Ja, van alles. Dit is diep, de mensen zijn serieus. Een structuur van opbouwen, structuur van werken, structuur serieus van werken, van mening, van het thema, van alles. Dus hard werk. Daarom het land zo opgebouwd. Dus cultuur is mooi van Nederland. Heel mooi. Ze maken mooi theater, mooi dans, mooi ballet hier, en mooi muziek. Ja, in Amsterdam, de stad van toeristen. Amsterdam, mooie stad en zij draagt mooie kleren. Ze heeft geen probleem of last met de mensen of de buitenlanders. Amsterdam is van iedereen en voor iedereen. Amsterdam, ik noem Amsterdam zij als een vrouw. Amsterdam is liefde. Amsterdam is een vrouw van, vriendin van iedereen. Ja. Dus ik kan haar niet verlaten. Ik kan haar nooit verlaten. Amsterdam en ik zijn verliefd op elkaar. Ik kende haar toen ik daar was. Amsterdam is is een groot deel van mijn geschiedenis geworden. Ik heb het water van haar gekregen. Dus of zij is een water of een druppel van water in mijn lichaam nu, in mijn bloed. Ik kan haar nooit verlaten. Dus ik breng haar mee naar Duitsland, naar Bagdad, naar overal. Ik praat over haar. Ik praat over de rivieren, de kanalen van Amsterdam. Van Amsterdam toneelgroep. Ik praat over de National Ballet Theater. Ik praat over de festivals van Nederland. Ik praat over de kleuren van de bloemen van Nederland. De Amsterdam is een grote symbool in mijn leven. Amsterdam wordt de tweede deel van mijn leven. Dit is een deel hier van mijn lichaam. De links is Amsterdam en de rechts is Bagdad. Dus twee steden, twee vrouwen in één lichaam, in één mens. Ja. En je hebt hier in Amsterdam ook een theatergroep gespeeld. Welke theater waren? Met een Dries Verhoeven. Dries Verhoeven. Ja. Ja. En nog? Ik maak eigenlijk vaak eigen productie. Ja. En ik heb met Dansvoltage gespeeld. Zonnebrand en Kattenstaart en Zonnebrand is jaren geleden. En ik heb gespeeld voor de scholen in Amsterdam. En ik heb ook hetzelfde project in Den Haag gespeeld. Dus dansvoltage en met Dries Verhoeven, een paar keer in Duitsland, in Griekenland, in Amsterdam en Utrecht. Ja, en ik heb in de Bali gespeeld en ik heb in festivals in Nederland, in Marokko, in Duitsland, in Kopenhagen, in Berlijn, in Bagdad en ja, is heel veel. Ja. Ik heb kennis overal.
hier en daar. En heb jij contact met die mensen die... Contact nog steeds, ja, hier en daar. En we hebben nu een eigen gezelschap, zeg maar. Eigen groep heet Ontsport. Ontsport, de naam van de groep. En we gaan in januari een nieuwe toneelstuk maken, spelen, van Maurice Maeterlinck, de Belgische schrijver. De Blinden heet. De Blinden? Ja. Hier in Amsterdam? Ja. Ja. En nog iets anders, heb jij heimwee naar je eigen land als jij aan Irak denkt? Nee, dat is geen heimwee heet. Ik heb geen homesick. Toen ik hier aankwam had ik wel heimwee, maar nu niet meer. Ja, alle muren zijn afgebroken. Toen de dictator ging weg. De muren is hoe noem je dat? De smilte. En is klaar. En dan heb ik Facebook, heb ik Twitter, heb ik e-mails, heb ik telefoon, Viber en alles. Dan kan ik contact met familie en mensen en daar. Dus, en ik heb Nederlands paspoort. Ik ben Nederlander geboren. En ik heb een stamboot gegeten. Dus ik ben Nederlander geworden. En ik ben met een papier bedoel ik. Ik kan nu of morgen naar mijn eigen land. Wat is heimwee? Heimwee toen de dictator was, had ik wel heimwee. Maar nu niet meer. Alle grenzen zijn over en afgebroken. En wat wist je af van Amsterdam? Ik bedoel, toen jij in... Erasmus en Spinoza, de grote Spinoza, en Cruyff, elftaal, Nederlands elftaal, de horen, de bloemen, Van Gogh, mijn vriend. Ik heb met hem gewerkt 2 jaar. Ik heb zijn dromen bewaakt 2 jaar. En Rembrandt, de koning, Vermeer. Ja, door mijn studie en mijn leren. En ik wist het veel over Amsterdam of Nederland. Ja. En wat waren je verwachtingen? Theater. Theater? Ja. Ik had niks geleerd. Dus toen ik kwam... Ik heb wel geleerd hier, maar ik heb nooit gehoord, nooit gestudeerd, nooit geleerd toen ik daar was in Irak. En je bent nu gevestigd in Amsterdam. Hoe voelt dat nu, na al die jaren? Gevestigd? Wat bedoel je? Bevestigd, ja. Bevestigd, ja. Ja, je leeft ja. hier en zo, Ja. al die jaren. Stam, ja. Ja, hoe voel jij dat? Ja, ik ben deel van de stad. Als een beton. Een beton van Amsterdam. Ik moet iets doen. Ik moet iets maken. Ik moet de kinderen blij maken. Ik moet de mensen blij maken. Ik moet iets mooi doen. Mooi maken. Dit is mijn doel. Dit is mijn missie. Daarom ben ik hier. Iedere mens heeft een doel, een missie. De chauffeur, de schoonmaker, de schilder, de theatermaker. Iedere mens heeft een doel. Dus mijn doel is, als Amsterdammer, ik moet de stad blij maken. Ze heeft mij ontvangen. Ze heeft mij, beschermd van de dood. Ik ben voor de dood gevlucht van de dictator. Ze heeft mij ontvangen en beschermd. Dus ik moet alles voor haar, dankzij en alles, op haar wangen kusje geven en een knuffeltje en aan Amsterdam als ik haar verlaat. Ooit.
zijn die verwachtingen uitgekomen? Ik bedoel, qua wonen, je woont nu hier. Zijn die verwachtingen, ik bedoel, ben je tevreden waar je nu woont? Of denk je aan iets groter en zo? Nee, ik ben bescheiden. Geboren nog steeds. En ik wil graag, vanwege het kind, mijn dochtertje, ik moet nog een kleine kamertje voor haar extra. En ik ga binnenkort verhuizen naar aan. Ik ben tevreden hier. En veel buitenlanders in West. Ik heb nooit een probleem, geen last, geen probleem met mij of met die anderen. Ik ga West, Oost. Voor mij alles is mijn home. Mijn huis is geen probleem, maar ik ben op zoek naar een grote huis. Klein beetje groot, 1 kamer of 2 kamer extra voor mijn kind. Ja. En heb je contact met je buurgenoten? Ik heb met de hele straat contact, niet alleen met mijn buren. Kunnen ze bij mij koffie drinken en eten. Ja. En beneden, de buurvrouw, als ze heeft een sporten, zij gaf me de sleutels van haar huis. Ja. En boven, mijn buurman, wij zijn 3. En beneden eentje, dus wij zijn 4. De tweede buren, als iemand een eieren nodig heeft, komt bij mij. Of een ui, of net als in Irak of zo. Zo, is geen probleem. Ja, heb je eten, heb je iets, ik heb iets nodig. Dit is mooi. Ik heb hun ook nodig ooit. Ja. Dus ik wil alles delen. De liefde, als iemand op vakantie gaat, hij tel me of andersom. Dit is mooi. Ja. En heb je familie in Nederland of in Amsterdam? Nee, ik ben alleen, maar niet eenzaam. Ja, ik ben alleen, ik bedoel, ik heb geen familie. Ja. En wat mis je in je leven in Amsterdam? Wat zou je missen? Gastvrij. En hoe? De Nederlanders, eigenlijk de Amsterdammers zijn niet gastvrij. Niet welkom. En haast en snel en alles dicht. En ik mist de warmte. Ik mis de contact. De Nederlanders zijn afstandelijk. Het is niet zo slecht, maar zo is het. Wij zijn anders door de zon en weinig werk in het Midden-Oosten. En hier heel veel werken, alleen in sparen en op vakantie gaan. En daar weinig werken, heel veel eten en andersom. Heel veel werken, weinig eten. Dus contact en afstandelijk. Koud ook. Dat heb ik gezegd, ik mis de warmte. En wat doe je er zelf aan om daarin veranderingen aan te brengen? Gastvrij, de deur hij moet openmaken. De deur van hart. Dan de deur van het huis. Ja, ik bedoel, wat doe jij om dat in verandering aan te brengen? Ik zou de deur van hart openmaken en dan de deur van het huis openmaken. Dus alles heeft een tijd nodig. Je had over Amsterdam verteld, jullie zijn met elkaar, bijna één eigenlijk en zo. Ja. En wat betekent jij voor Amsterdam? Ik neem aan dat je heel veel dingen hebt toegevoegd, maar... Ik heb over haar geschreven.
En over haar gespeeld en gepraat en verteld. En ik ben voor haar als een vriend. Ze is mijn vriendin, ik ben voor haar een vriend. Wij zijn een deel. Dus ik kan haar niet verlaten, zij kan mij verlaten. De stad zijn sterker dan vrouwen. Nou, heb ik gezegd ook, net als de vrouwen zijn mooi en met make-up, veel kleding. Zij maakt zich opmaken en zij kan mij verlaten, ik niet. Dus ik ben ook iets belangrijk voor haar. Vanuit onze opleiding zijn wij benieuwd naar de bijdrage van bewoners. En nu zijn we in gesprek met jou. Jouw bijdrage in Amsterdam. En uit alles wat je verteld hebt, kan ik zien, bijvoorbeeld de theater die je maakt, de poster die werd gepubliceerd, de verhalen die in de boeken werden gepubliceerd, al dat soort dingen, kan ik het samenvatten als een bijdrage, jouw bijdrage aan de stad Amsterdam. Is er nog iets dat jij zelf wilt toevoegen als bijdrage aan Amsterdam, als jouw bijdrage aan Amsterdam? Ik heb een boek geschreven over Nederlands theater. Dit is mijn bijdrage. Dit is mijn iets terug aan de stad. Ze heeft mij ontvangen. Heeft mij beschermd. Ik wil graag nog een boek schrijven. Over mijn leven in Amsterdam. Mijn leven toen ik hier daar was en toen ik hier aankwam in Amsterdam. En speciaal ook voor Amsterdam. Alle projecten en mijn kinderen, mijn familie daar en hier praten ze over Amsterdam. Als Nederlandse voetbal speelt, ze noemen ze Amsterdam. Want ik woon in Amsterdam. Mijn familie die daar is in Irak, in Bagdad. Amsterdam is groter geworden. En ik breng haar als Amsterdam, ik noem haar, overal. Dus zij is deel en ik ben deel en wij zijn, ja. Jouw naam? Saleh Hassan Faris, theatermaker. Ja. From Irak. Ja, Bagdad. Saleh, veel dank voor het gesprek. Graag gedaan. Geen dank. Dank je wel. Dank jullie wel. Ja.